Het is een optelsom van het gedrag van de kaatsers in het veld, bejegeningen naar keurmeesters die beslissingen nemen. Een puinzooi in de kleedkamer, daar ben wij niet van gediend, daar zitten we niet op te wachten. En dan mogen deze jongens die maar er wel blijven. En dus had hij zijn nocht. Und hier maar net verder. De komende 4 jaar willen ze geen keertpartij meer organiseren van jongens van 14 tot mij 16 jaar. Nou, we hebben bijna 14 dagen terug hier een wedstrijd gehad. En na afloop dan heb ik een aantal signalen en ook op de dag zelf. Van mijn keurmeesters over het gedrag, het taalgebruik en de manier waarop de box achterlaten wordt. Het is één grote puinhoop. En dat alles bij elkaar, dat heeft ons doen besluiten dat wij die categorie hier voorlopig niet weer hoeven. Nee, en voorlopig is? Wat mij betreft mag ze er een jaar of 5 blijven. Dat is nog een soort 4-4. Ja, maar ja, je wil een statement maken en dan moet je daar ook voor staan. En dan 5 jaar is het denk ik, geeft ook wel aan dat wij daar serieus in binnen. Het keertboen is krokken van de reacties. Maar vindt ik dat het sa net verder kan. Ja, nou dat Zonneborg gewoon jou dat er te vol gebeurd is en daarvoor ik in oren plakken, dat is duidelijk. Daar maar wij het optreden. Accepteren we ik net. Wij willen net dat de keerters binnen die een grote moelen het keurmeesters of bestuurders, want dat is correct het hart van de KNGB, de verenigingen, dus die maar wij steunen. Dat hoeft ik net te accepteren. Maar die 4-4 vind wat te bot. Maar dat denk ik, aan de oorkant denk ik, het men altijd maar een peer van die, ja, hoe zeg ik ze nemen, oerkomelingen, die bedjaren de merken. En daar vind ik van, altijd maar een peer binnen, maar we hebben misschien wel 60, 70 oorkeertjes. Die zoestaan wel een heel wat benadelen, want LKC, Zonneborg, om jongen als 30 keertsen, vind ik wel heel belangrijk dat ze dat mooi maken. LKC Zonneborg organiseert wel 1 keer in de 2 weken een partij voor senioren. En deze jongelui wil ik graag het goede voorbeeld, Jan. Jij is er, Chris? Van onder met de Rolf. Oké. Jo.